Het leukste was wel de effectieve vlucht. Dat was een unieke ervaring en ja, je zag de theorie in de praktijk komen. Wij moesten de job van een flytest-ingenieur uitvoeren. Dat houdt eigenlijk in dat we moesten kijken of een vliegtuig voldoet aan de normen die door de fabrikant zijn opgesteld. We hebben samengewerkt met iemand van de Universiteit van Delft, INJAS. En die kwam naar ons toe en leidde eigenlijk uit hoe het project aan elkaar hing en wat we precies moesten doen. En ja, dat interesseerde ons, dus wij vonden het een leuk project. We moesten dus eerst de theorie bekijken van het vliegtuig. En dan moesten we testkaarten ontwerpen, zodat we wisten wat we moesten doen in de vlucht en een veiligheidsanalyse doen, zodat er niks kon misgaan. De leerlingen hebben dus eigenlijk de theorie achter het vliegen begrepen. Die hebben dan de planning gedaan. Die hebben een risico-assessment gemaakt over wat er zou kunnen misgaan en wat er tegen gedaan kan worden om dat te vermijden. Ze hebben de testkaarten voorbereid, ze hebben geanalyseerd welke manoeuvres we gaan doen. We hebben dan ook een simulatorvlucht gehouden om dat eens één keer in te oefenen. Het leukste was wel de effectieve vlucht. Dat was een unieke ervaring en ja, je zag de theorie in de praktijk komen. We hebben de vlucht ook eerst op de grond voorbereid. Alles controleren of alles aan het vliegtuig wat klopt, geen schade was, benzine controleren, kijken of alles werkt. Toen waren we klaar voor de echte vlucht. Ik moest dan de data noteren wanneer we vlogen, dus bij zoveel snelheid, welke tijd we al aan het vliegen zijn. Dat moest ik allemaal doen. En terwijl was Injas dan aan het vliegen, dus ja. En soms ging dat heel snel, want soms ging we heel snel versnellen en dan moest ik heel snel schrijven. En ik moet ook Injas uitleggen wat hij precies moet doen, wanneer hij moet versnellen, wanneer hij moet stijgen, allemaal. En wat hij precies moet doen, zodat hij minimaal moet focussen op die dingen die ze moeten doen. En dan hebben ze de data verwerkt in Excel. Hebben ze daar plotjes in gemaakt van handmatig gemeten data, wat ze echt hebben opgeschreven. En dan was er nog elektronische data, dus er was een continue data van de avionics van in het vliegtuig. En die hebben ze dan verwerkt in de programmeertaal Python. En daar hebben ze hele mooie resultaten van geproduceerd, die dat heel mooi overeenkomen met de waarden die in het boek zijn geschreven door echte professionals. Een unieke ervaring en ik ben super blij mee. Ik leer heel veel, nieuwe wereld. En ja, anders zou ik er nooit in aanraking zijn gekomen. Dus dat ik dit kan doen, dat is echt, daar ben ik heel dankbaar om. Ik heb in de leerlingen wel degelijk een mooie evolutie gezien. Zeker in het meer volwassen worden, in het projectmatige. Dingen leren plannen, het omgaan met een groepswerk met andere mensen. Ze hebben heel veel bijgeleerd over programmeren en data verwerken en zo. Ik denk niet dat ik ooit al in een jaar mensen zoveel vooruitgang heb zien boeken als ik met de leerlingen heb zien gebeuren dit jaar. Dus chapeau.